bij. Ja. Wat hast du weer voor moois? Een vogelgids. Oh, ja. Het is een hele mooie vogel zien. Daar hebben we les uit gekregen. Nou, zo, dat is prachtig. Ja, het hoorn op de lip en die leidt aaien van maart tot en met mei. Ja. En als de eerste keer als zijn broeder als dat fout leert, dan doet het wel nee. Nou, zo, dan had het goed opletten, Jerk wel. Ja. Beppe die vroeger wel het loon in om te ijsziekje. Ja? Zullen we dat eens doen? Vind je dat leuk? Ja, Nou, doen we dat. mooi. Ik wil even de lezen op die me. Prima, doe dat maar. Nou, veel maat die ergens wezen. Daar kan het in vooruit. Sjop! Oh ja, mooi. Nou, Sjen, dan zetten we het stokje erbij. Want dan weet de boer dat er hier net meer in de mat. Ons die in de haaien stikken. En dat kennen we net, hè? En daarom vindt het CDA dat het ijsziekje net verbinden worden moet. Nijzorg is heel belangrijk. Om de kennis en de leefde van het veld oer te brengen op de jongere generatie.